Een Limburger die denkt dat niet alleen de zon voor niets opgaat. In zijn wereld lijkt alles gratis en voor niks. John kost ons. En wat dat betreft doet hij zijn naam eer aan. John kost ons geld. Wij komen dit heerschap op het spoor wanneer hij één van zijn vele taxiritjes bestelt. Taxicentrale, goedemiddag. Ik spreek met de firma Burgzaaier. Hallo. Wij hebben morgen een taxi nodig. Ja. Yeah. Voor ons gezien een beetje uitzonderlijk geval. Het is namelijk zo, een cliënt van ons die werkt voor ons opdrachtgever. Deze meneer is een expat, heeft een gezin en heeft vandaag zijn nieuwe woning gekregen. Echter moet zijn gezin nog opgehaald worden. Ja, deze meneer dus, die had een taxi besteld voor een belangrijke medewerker die net voor de organisatie komt werken. Die zou net een nieuwe woning hebben gekregen in Hoensbroek. En is met een verhuizing bezig vanuit Zwaag. Daar wordt gisteren opgehaald en dat we moeten terug naar Hoensbroek. Oh, oké. Okay. Moet ik erbij zeggen dat de cliënt is een man van formaat. Maar het is een belangrijk plan voor onze werkgever. Totdat jij gewoon even in acht genomen wordt. Hij stelde zich dus als John Koston vanuit die bedrijf. Vanuit Berkshire stelde hij zich voor. Klopt. Amer Grustanovic heeft het taxibedrijf Taxi In. In januari van dit jaar chauffeert hij een belangrijk persoon. De naam van de belangrijke man in de auto is onbekend. Maar de opdrachtgever is een zekere John Costons van firma Berkshire. Een flinke rit. 1000 kilometer van Hoensbroek in Limburg naar Zwaag, Noord-Holland en terug. Een rit van €1300. Ruim €1300. De heenrit toen ik hem dus vanuit Hoensbroek naar Zwaag reed, was hij wel constant aan het bellen. En wat ik zelf uit die gesprekken heb kunnen uithalen, hij probeerde een partij eten te bestellen voor die avond. Maar hij werd steeds geweigerd. Dus toen begon hij ook, want hij hoorde natuurlijk niet dat de andere partij wat ze allemaal zeiden. Want het ging wel over betalingen, dat hij gelijk moest betalen. En in Zwaag zouden we zijn vrouw en twee kinderen ophalen, wat ook gebeurd is. Dus die stonden daar te wachten. Netjes ingestapt, heel veel spullen ingeladen. Dus met z'n drie achterin gaan zitten. De weg vanuit Zwaag naar Hoensbroek ben ik erachter gekomen dat het niet klopt. Amer laat collega's op kantoor snel het bedrijf Berkshire natrekken. Ze bevestigen zijn twijfels. En onderweg belden ze me weer terug vanuit het bedrijf of mijn collega dat het niet klopt, dat het bedrijf niet bestaat. Dat de namen niet kloppen. Het was allemaal nep. Dat het allemaal nep is. Maar toen was ik al onderweg van Zwaag naar Hoensbroek. En dan zit u in de auto met iemand? Zit ik in de auto met iemand waarvan ik weet dat ik opgelicht word. Dat wist ik al. Ik heb afgewacht totdat we in Hoensbroek aankwamen. En daar heb ik dus de vrouw en de kinderen uit laten stappen. En ik heb tegen die man gezegd, niet klopt, ik heb hem niet vertrouwd. En dat ik de rit wilde afrekenen, gelijk. Dus het eerste wat hij zei van, ja, maar ik heb dat geld niet. De belangrijke klant heeft geen geld. Het politiebureau is dicht. Hij bleef maar beweren dat het goed is, dat het ritje betaald zal worden. Dat ik me daar geen zorgen hoef te maken. En ik mocht een kopie van zijn paspoort meenemen, dus ik mocht er een kopie van maken. Amer maakt een foto van het paspoort. De VIP van John Costons bedrijf Berkshire blijkt John Costons zelf te zijn. Amer staat voor het blok, gaat naar huis, doet aangifte en probeert tegen beter weten in Berkshire te bereiken. Dan wordt hij teruggebeld. Goedemiddag, ik spreek met de heer Pekkers van Berkshire. Ik heb van mijn collega doorgegeven dat ik met die contact mee moest opnemen. Er is een riet bij ons geboekt vanuit die organisatie. Dat klopt. Die hebben wij ook netjes uitgevoerd. Dat klopt ook. Maar het gaat erom dat uw organisatie nergens te bekennen is. Nou, dat kan heel goed kloppen. En dat blijkt uit dat wij ons werk goed gedaan hebben. Dat komt op het feit dat wij een private trust company zijn. Hè? Dus hij doet of hij net of hij iemand anders is? Van hetzelfde bedrijf? Van hetzelfde bedrijf, ja. En hij verzint een verhaal. Het is dezelfde meneer die de taxi omgesteld heeft.
Hoe weet u dat dan? Ja, verderop in het gesprek wordt de stem ook weer... Want hij kan het niet blijven volhouden. Dan wordt hij weer het oude John Costons. Dit heeft hij helemaal tot de perfectie uitgedacht. Het is net of hij het opgeschreven heeft. Amer rijdt de 1000 kilometer voor Nop. Alles rond de taxirit is in scène gezet. De klant heeft geen geld. Costons is sinds begin dit jaar met zijn vriendin Chantal en 2 jonge kinderen op de vlucht. Van Almere naar Zwaag en van Zwaag naar Hoensbroek. Opgelicht gaat zijn gangen na. Wij ontrafelen het verhaal van een professional. Dit is... U is bijgestikt met eigenlijk bijna alle gegevens van de schijf. Hier was hij heel zuinig op. Daar was hij heel zuinig op, ja. Spookbestellingen van vage bedrijfjes. Van het kunstenaar. Costons woont het liefst bij mensen in. Verhuist om de haverklap. Lijkt onvindbaar. Hij maakt gebruik van iedereen. Wat dat betreft kun je zo zeggen dat hij eigenlijk al veel lijken gaat. Costons heeft een breed scala aan stemmetjes, typetjes. Het ene moment is hij opdrachtgever, klant of directeur van zijn zelfverzonnen zakelijke imperium. Naar de hand van hoe de persoon is, pas ik mijn eigen aan en dan neem ik het gesprek over. En dan doet iedereen wat ik wil. En zo zegt hij dat ook. Ze doen wat ik wil. De sprookjeswereld van John Costons. En die is verre van onschuldig. Zijn belangrijkste bezigheid, bestellen. We gaan 9 jaar terug in de tijd. John Costons woont in de buurt van Den Haag. Frank Westerbeek uit Leidschendam googelt soms nog wel eens zijn naam. Dus er staat uw adres gewoon op. Company check. Dus het zit nog ergens in het systeem. Ergens in het systeem zit mijn adres nog. Onlangs krijgt Frank een aanmaning in de bus. Die lag in 1 keer in de bus, dit ding. Deze lag in 1 keer in de bus, op 24 februari. Ja. En 9 jaar na dato, dus... Het is een bedrag van ruim 18.000 euro. En dat is een vordering op een bedrijf, Inord Estate, wat op mijn adres staat. Je kent dat hele bedrijf hier? Nee, het hele bedrijf Inord ken ik niet. En navraag bij dat bedrijf door mij bleek dus gewoon dat ze gezocht hebben op zijn naam. En dat 1 keer mijn adres naar boven komt. Dus voor hun was 1 en 1 is 2, de heer Costons woont op dat adres. U kent hem wel? Ik ken hem wel. Frank Westerbeek leert Costons in 2005 kennen. Costons wil de webwinkel Sneakers Online beginnen en hij zoekt nog een compagnon. Via via komt hij in contact met Frank. Als je met de heer Costons gewoon spreekt, en is het een hele aardige kerel. Had u het idee alsof hij echt een succes wilde maken van Sneakers Online? In eerste instantie was dat wel mijn indruk. Dat hij echt een leuk bedrijf op wilde zetten waar je... met verloop van tijd gewoon leuke winst mee kon maken. Dat was mijn eerste indruk van hem. Wanneer werd dat minder? In de loop van de maanden, eigenlijk dat we met Sneakers bezig waren, dat meneer iedere keer andere dingen wilde. Dan liep iets en wilde hij toch weer wat anders. En hij wilde maar met creditcards gaan bestellen. Frank Westerbeek heeft er geen goed gevoel bij. En zo zijn er wel meer vreemde verhalen. Wat ik begrepen heb, heeft hij in die tijd bij Paleis van Justitie gewerkt. Hij had hoge klasse basketbal gespeeld in Amerika. Allemaal dat soort dingen. Hij had op Creta gewoond. Maar als je echt daadwerkelijk vroeg van, joh, kom eens met bewijzen... of misschien leuk hè, voor Sneakers Online om wat foto's voor jou dat je dat speelde. Basketbal in Amerika. Leuk voor op de site. Dan lag het allemaal ergens opgeslagen in Limburg. Daar kon hij niet bij. Maar op een gegeven moment kreeg ik een raar gevoel. Waar toen dacht ik van, hier moet ik eigenlijk niets meer mee te maken hebben. Frank heeft het gevoel dat hij wel eens op tijd gestopt kan zijn. Ik denk dat hij gewoon iemand nodig had om zich achter te schuilen. Iemand die kredietwaardig was of iemand die... Ja, en iemand die zeg maar op kon draaien voor de kosten als het uit de hand liep en hij buiten schot bleef. Frank zet op tijd de creditcard en de zakelijke rekeningen stop. Costons vlucht in die periode van huis naar huis en laat overal een dikke huurschuld achter. Hij laat een heel spoor achter, ja, want zo verdwijnt hij ergens... en zo begint hij op zijn nieuwe adres begint hij weer bedrijfjes... waar je hem zo weer eigenlijk via Google terug kan vinden. Costons laat een spoor van onbetaalde rekeningen en nepbedrijfjes achter. Na zijn mislukte avontuur in de sportschoenen... krijgt hij een relatie met een meisje uit Etten-Leur. Zij vertelt ons anoniem haar verhaal. Ik wil graag anoniem blijven. Het gaat nu goed met me, maar dat heeft helemaal niets met John Costons te maken.
In 2006 kreeg ik een relatie met hem. Hij woonde toen in Voorburg. We kochten in 2007 samen een woning in Etten-Leur. John werkte vanuit huis. Samen hadden we 2 bedrijfjes op onze naam staan. Hij maakte websites en was altijd bezig met zijn laptop. In het begin dacht ik nog dat we het eigenlijk heel fijn hadden samen. Maar John kreeg heel veel klussen en hij bestelde ook van alles. Ik ben van Blue Jam. Wij maken websites. Als maar snel geleverd wordt. Computers, andere spullen, echt een hele inboedel. Ik weet ook niet precies hoe en waarom hij dat deed. In 2009, ja, toen kwam ik erachter dat hij vreemd ging. Meerdere vriendinnen had hij. Dat was echt een klap. Maar toen is me echt heel veel duidelijk geworden. John blijkt in die periode nog veel meer bedrijfjes te hebben gehad. Blue Jam, Cubic Constructions, East South. Er is van alles besteld en niets werd betaald. De schade was enorm, emotioneel en financieel. Zo heeft hij bijvoorbeeld bij een elektronicazaak in Etten-Leur voor bijna 7000 euro opgelicht. Hij bestelde een Land Rover op mijn naam. Hij probeerde op die manier dan weer de belasting op te lichten door de BTW over die auto terug te vragen. Maar goed, zo zat ik wel opgeslateld met een idioot dure auto. Plotseling was hij weg. Hij leek wel van de aardbodem verdwenen. Voor mij, maar ook voor al die andere schuldeisers. Ik kreeg zelfs de Fiat op bezoek. Deze maand heb ik nog een hele kliko vol met administratie en rekeningen weggegooid. 10.000 euro schuld. Bij webshops, de belastingdienst, energierekening, telefoonrekeningen, zorgverzekeringen. Hij blijkt ook allerlei valse namen te hebben gebruikt. En hij heeft zelfs zijn eigen vader opgelicht. Zijn eigen vader. Het is net een boze droom. Een pathologisch leugenaar. Ik kan het soms gewoon nog steeds niet bevatten. Die hele berg aan schuldeisers die John, maar die ook mij nog steeds achtervolgen. Kijk, in december 2013 is het huis eindelijk verkocht. Maar ik zit nu wel met een enorme restschuld en een lening. 121.000 euro in de schuld. En ik moet waarschijnlijk nu ook de schuldhulpverlening in. John Kostons is niet meer te vinden voor zijn ex en de gerechtsdeur waardig. In 2009 leert Kostons zijn huidige vriendin Chantal kennen. Ze krijgen een kind, vluchten met een huurschuld van Vleuten via Amsterdam naar Almere. In januari 2013 wordt John veroordeeld voor valsheid in geschriften en belastingfraude. Daar krijgt hij een taakstraf voor, met een proeftijd van 2 jaar. Het helpt niet echt. In de zomer van 2013 staan er in Almere diverse bedrijven van Kostons ingeschreven op dit adres. Stichtingen en Limiteds, van oorsprong Engelse bedrijven. Hier in Almere krijgen we een schrikbarend inzicht in de praktijken van John Kostons. Ik begreep dat hiernaast de meneer Kostons gewoon moet hebben. Waar meneer gebleven is, weet niemand. Ik heb van heel veel mensen gehoord dat ze nog geld van hem krijgen. Hij bestelde inderdaad van alles wat los en vast zat, begreep ik. Op een gegeven moment was de hele tuin vol met allemaal tuinmeubelementen. Die waren ook ineens de volgende dag allemaal verdwenen. Wat daarmee gebeurd is, weet ik niet. Grote vrachtwagens, die kwamen zo met hele stallages, kratten vol en alles en nog wat afleveren bij hem. We komen in contact met oude vrienden van John Kostons en Chantal. Ze willen onherkenbaar hun verhaal doen. Ik ben een keer bij een paar vrienden van ons geweest en hun woonden daarnaast. En ze hebben 2 kleine kindjes. Nou, ik ben gek op kinderen, dus ik ben net oma geworden. Dus het was gewoon leuk, weet je. Nou, op een gegeven moment kwamen de problemen op tafel. En toen vertelde zij dat ze misschien het huis uit moesten. En ik ben altijd het type probeert op te lossen, weet je, elkaar helpen. En ik vond het zielig voor die kinderen. Dus ze kwamen dus op straat te staan. En toen heb ik gezegd van, kom maar bij ons. Wat is dit? Dat zijn, zeg maar, facturen en dergelijke van bedrijven die allemaal opgelicht hebben. Dit is de administratie van meneer Kostons. Topje ervan. En dit is? USB-stick met eigenlijk bijna alle gegevens van de schijf. Hier was hij heel zuinig op. Daar was hij heel zuinig op, ja. Dit is allemaal de tijd geweest dat hij in Almere woonde of werkzaam was? Of ja, in ieder geval in de omgeving van Almere. En dit is dan de oogst van een paar maanden. Een heel zwembad. Het gezin Kostons verhuist 3 keer in Almere. Overal wordt het ze te heet onder de voeten en is er huurachterstand. Tussendoor kloppen ze aan bij hun vrienden. Ze hebben 2 kleintjes en die gaan van het ene huis naar het andere huis, van het ene gezin naar het andere gezin. Mijn hart breekt. Wat doe je die kinderen aan?
Toen had ik het al een beetje door van ja, maar jij wil gewoon dus ook gebruik maken van ons. Op elk nieuw adres slaat Kostons weer aan het shoppen. Wij werden in de zomer van 2013 benaderd door John Kostons van de onderwijsinstelling INORD. En die wilde voor zijn cliënten zwemspulletjes kopen en een heel groot zwembad. Zodat ze ook in de zomermaanden wat verkoeling konden opzoeken. Vincent Stoyt heeft de webwinkel zwemshop.com. Hij heeft in het begin geen enkele argwaan, een gewone bestelling. Dat heeft hij later bevestigd met een inkoopopdracht. En wij hebben de spullen klaargezet en die is hij afkomen halen in een taxi. In een taxi? Dus hij reed voor in een taxi om de bestelling in Almere af te halen en is daarna verdwenen. Nou, en nadat de e-mails met betalingsverzoeken en de telefoontjes niet beantwoord werden, zijn we eens naar het adres gegaan om verhaal te gaan halen. We hebben daar in de deuropening een gesprek gevoerd over de betaling die nog open staat. En hij gaf ons aan dat Pink Rokade de betaling in orde zou maken middels een betalingspets. En dat hij die deze ochtend al had goedgekeurd. Administratiereus Pink Rokade blijkt bij navraag geen onderwijsinstelling E-North, gevestigd in een woonwijk in Almere, te faciliteren. Inmiddels een ruime week later, nogmaals naar het adres geweest in Almere, waar dan de onderwijsinstelling gevestigd was. En daar troffen we niemand meer aan. Het huis was leeg en ontruimd. Dit is een vonnis in de periode 2008-2009. Vals het in geschriften. Maar hier krijgt hij dus 2 maanden voorwaardelijk, een proeftijd van 2 jaar. We zijn nu 5 jaar verder. Dus hij is al veel langer bezig. Hij is er gewoon mee doorgegaan. Maar echt elke grote telecomaanbieder is erin gegaan, hè? Ja, stuk voor stuk. En dit is allemaal op het adres, op een paar adressen in Almere maar, dit, hè? Ja, zeg maar van de laatste 3 maanden. Na alle omzwervingen van het gezin regelen zijn oud-vrienden via via een woning in Almere. Maar daar betaalt Kostons ook geen huur. En die vriend van mij die heeft gezegd, ik heb er genoeg van, hij gaat eruit. Nou, toen kwam dus de beerput eindelijk open. En toen hebben we werkelijk alles gevonden wat hij besteld heeft bij postorderbedrijven. Wij hebben een vrij kleurrijke kennissenkring. En die zijn wel slim met computers. En die hebben dus de computer min of meer gekraakt. En daaruit kwam dat meneer zich voordeed als brandweerman. Openbaar ministerie, daar had hij mensen zitten. En daar was hij zelf ook werkzaam. Maar de souché was hij werkzaam. Maar dit is dus één van zijn websites. Ja. Maar die heeft hij meer. Ja, voor elk bedrijf dat hij opricht, heb je een website. Dit is dan eSouth? Ja, dit is dus zo'n Engelse inschrijving. En die vervalst hij helemaal. En dan heb je een bedrijf op je naam. En daar kun je mee gaan shoppen. We krijgen een schokkend inzicht in de werkwijze van een geslepen persoon. Die er niet voor schuwt zich voor te doen als iemand anders. Zelf hoogstpersoonlijk opkomt draven. Een bizar toneelspel. Bellen onder valse identiteit. Een flessentrekker die een façade optrekt met nepbedrijven. Opgelicht belt allerlei leveranciers. Kostons blijkt in Almere volop in bedrijf te zijn. Via zijn onderwijsinstelling voor moeilijk lerende kinderen E-North weet hij diverse malen grote partijen levensmiddelen te laten lossen in dit woonwijkje in Almere. Babyvoeding, luiers, maar ook de dagelijkse boodschappen, drank en sloffen sigaretten. De rekening ruim 13.000 euro. En die bleef maar brengen, dat is geloof ik, zeker 3-4 maanden doorgegaan. Als het te veel was, werd het gewoon verkocht. Een elektronicazaak levert 3 keer aan E-North, 4.000 euro. Kantoorartikelen. 2 keer koud buffet. Diverse keren doet Kostons zich voor als medewerker van Bernard Marant Investment. Voor een belangrijke buitenlandse medewerker moet een volledig huis ingericht worden. En dan bel je toch een meubelleasebedrijf? Er kwam gewoon een heel bedrijf. Die kwam het hele huis inrichten, tot koffielepeltjes en toe. En alleen de man voelde een beetje narigheid. En de volgende dag stonden ze alweer voor de deur om alles op te halen. Er ontbreekt alleen een geluidsinstallatie van 350 euro. Moe van zoveel verhuizen huurt Kostons een verhuisbedrijf in. Bij aankomst blijkt hij niet te kunnen pinnen. Bedankt voor de hulp. De schade ruim 1000 euro. Kleding. Sportartikelen. Het consultatiebureau krijgt nog 900 euro. 3 tuinsets met een verkoopwaarde van 5500 euro. Daarnaast is er nooit betaald voor alle websites van alle nepbedrijven die kort in de lucht waren.
De webhost heeft ze geblokkeerd, maar zou graag nog €285 zien. Of wat dacht u van een fijne werklunch? Gewoon voor de lol. Ze was een paar keer de straat doorgereden omdat je een kantoor verwacht en geen woonhuis. Het bleek achteraf een woonhuis te zijn. En daar had ik al niet zo'n goed gevoel bij. Dat ik denk van, goh, wat is dat heel raar, dat porten bieren en toestanden. Iedereen is aan het werken en hun leg in de tuin. Dus zo kwam ik ook terug. Ik zei tegen mijn collega, goh, ik heb daar toch niet zo'n geweldig gevoel bij. Maar goed, we wachten wel even af, totdat de eerste facturen deur uitging. De bedrijfnaam die hij toen noemde was Stress Innovaat Limited. En het was ongeveer een bedrag van €63. Geen wereldbedrag. Geen wereldbedrag. Maar ja, net als dat om de onderneming en dan zoiets meemaken, dat is natuurlijk niet prettig. Daarna werd het bedrijf overgenomen door een andere firma. En daarvan kregen we netjes een mailtje van een mevrouw Cinderella. Met de mededeling dat ze de facturen meegekregen had vanuit het oude bedrijf. En dat ze zou gaan betalen en dat hij in de betaalbadge zou zitten. Ja, die naam gebruikt hij vaker. Dat is een van zijn nep-identiteiten. Ja. Ja, daar schrik ik wel van. Ja. Ja, ja. Dus ik had hem wel eens tegen alle gezegd, ja, zullen we even langs gaan, schudden we hem voor met z'n tweeën. Dat kunnen we makkelijk doen. Maar ja, dan haal je weer zo over overal op, dan moet je dat maar niet doen. Nee, ik vind dat het, dat hebben we het er maar bij gelaten. Ik vraag aan hem, hoe kan jij nou in godsnaam iemand zo ver krijgen dat hij jou alles geeft en dat ze je gewoon geloven? Oh, zegt hij, dat doe ik heel makkelijk hoor. Hij zegt, dan ga ik naar boven en dan ga ik voor mijn kledingkast staan. En dan heb ik speciale kleding die ik aantrek. En ik doe een speciaal luchtje op voor die dag. En dan ga ik naar de persoon toe, naar zo'n accountmanager. En dan ga ik daarmee praten. En naar de hand van hoe de persoon is, pas ik mijn eigen aan. En dan neem ik het gesprek over. En dan doet iedereen wat ik wil. En zo zegt hij dat ook. Ze doen wat ik wil. Hij is nogal vol van zichzelf. Ja, heel erg vol van zichzelf. Terwijl ik het maar een flapdrol vind. Maar deze flapdrol heeft weinig voeging. In zijn administratie zien we ideebewijzen van anderen. Waaronder die van zijn schoonvader. Er staan nog veel meer plannetjes op stapel, lijkt het. Maak gebruik van iedereen. Wat dat betreft kun je zo zeggen dat hij eigenlijk al voor lijken gaat. Ook zien we op zijn harde schijf allerlei nepprofielen van dames. Nou, dat is zogenaamd vriendinnen. Cinderella van Straten. Van de nep-secretaris. Ja, en dat is waarschijnlijk Chantal. Die ze dan te woord staat. Zijn vriendin. Zijn vriendin, ja. Ze doen het echt samen. En hij stopt er niet mee omdat hij is gewoon ziek in zijn hoofd lijkt wel. Het is een verslaving. Alles wat gekocht is en niet betaald. Samsung, Apple, televisie, zonnebrillen, ballenpompen, zwemzitjes, zwembandjes, speelsets. Zwembad, nog een zwembad, 4 zwembaden. Ja, kinderen moeten ook zwemmen, toch? Telefoons, lounge sets, hele dure laptops, koffiezetapparaten, koeler, vrieskast, wasmachine, telefoon, nog een LED-tv, schoenen, zwembad, filterpomp, nog meer laptops, nog meer computers, telefoons, computers. Ongelooflijk. €80.000 en dit is nog lang niet alles. Dit is nog lang niet alles, nee. Weet je niet meer. We weten niet exact wat Kostons al die jaren heeft besteld of geprobeerd heeft te bestellen. Uit zijn eigen administratie blijkt dat hij het afgelopen half jaar alleen al voor €60.000 heeft besteld en niet betaald. Uit rondslingerende aanmaningen blijkt dat er tot op dit moment ruim 3 ton openstaat. En dat is waarschijnlijk het topje van de ijsberg. Er zou ook heel veel via Marktplaats onder valse profielen verkocht zijn. In november vertrekt Kostons uit Almere en gaat terug naar zijn geboortegrond, Limburg. Het is nu al een maand geleden, denk ik. Maar toch heb ik het elke dag bij me. Ik denk erover na. Ja. Maar nu ik erachter ben gekomen dat er nog veel meer mensen door diezelfde manier opgelegd zijn, is het wel lichter geworden. Dat verzacht de pijn. Dat verzacht het. Amer rijdt in januari 2014 Kostons van Zwaag naar Hoensbroek, naar zijn nieuwe huis. Voor de jaarwisseling blijkt hij in afwachting van die woning kort in een vakantiepark te hebben gewoond in Valkenburg. Daar slaapt en eet hij in een paar dagen voor een bedrag van €5.000. Nooit betaald. Ook taxibedrijven in Limburg laten ons weten hem die weken gereden te hebben. Een taxibedrijf uit Heerlen en een uit Meersen rijden voor niets. Ondertussen shopt hij als een zekere Richard van het bedrijf Berkshire in Maastricht bij een kledingzaak voor een chique outfit.
Hij wil voor 2000 euro bestellen, maar krijgt uiteindelijk maar voor 300 euro mee. U heeft hem weer in Limburg teruggebracht. En daar zou u nu wonen? Daar zou u nu wonen, ja. Hoensbroek. Van daaruit zou Kostons nu opereren. Hij heeft weer een nieuw bedrijf opgericht. We staan nog geen 10 minuten voor zijn nieuwe huurwoning of hij komt naar buiten. En de eerste bestelling komt alweer binnen. Een prachtige breedbeeldtelevisie. We rijden achter de leverancier aan. Die blijkt inderdaad op rekening geleverd te hebben. En Kostons is de opdrachtgever. Color Crisp heet zijn bedrijf. Hij gebruikt ook de bedrijfsnaam Head South. De elektronica-leverancier uit Heerlen besluit een dag later terug te gaan. En wij gaan mee. Hoi, goeiemorgen. Hey, we hebben een klein probleempje, denk ik. Nou is ons daarover gekomen dat er misschien nog betalingsproblemen zouden kunnen ontstaan. Dus ja. Ja, nou is onze vraag of u het bedrag zou willen pennen. Nee, ik heb de pas niet hier. Maar ja, sorry, ik kan nu niet. Maar ja, goed, ja. Ik heb gewoon afgesproken dat je factuur gewoon betaald wordt. En ja, want ja, maar ik wil het graag dat wil het voortdurende vanaf nu betaald wordt. Of ik wil heel graag de televisie terug. Ja, en dan op het moment dat hij betaald heeft, dan breng ik hem direct terug. Met nederige excuses en een blaar erbij. Ik wil weten wat er aan de hand is, want dat soort praat die zo weer nog op sommige dat dat gefundeerd wordt. Laten we het dan anders zeggen. Nou, de televisie is terug en dat is toch een slachtoffer minder. Kostons lijkt niet echt onder de indruk van de terughaalactie. Nieuwe tv, zo besteld, toch? Een tijdje later gaat hij de deur uit en wij lopen met hem mee. Mag ik eens vragen? Ik kan me voorstellen. U bent John Kostons? Ik ben van het televisieprogramma Opgelicht. We willen eigenlijk even met u praten. Oké. Ben je zo terug? Heeft u weer een klant aan de lijn? Hè? Heeft u weer een klant aan de lijn? Ik heb een klant aan de lijn, ja. Ik heb een reclamebureau. Color Crisp, toch? Ja, klopt, ja. Weer een succesformule, begrijp ik. Nee, ik ben net gestart. En wanneer stopt u ermee, denkt u? Als u weer genoeg spullen besteld heeft? Of hoe gaat dat meestal? Vertel eens. Nee. Ik heb wat fouten in mijn leven gemaakt. Dat... Zal ik ze even opnoemen? Ja, het zijn er genoeg, weet ik. Ja. Ik heb een advocaat er mee bezig en ik ben in de schuldsanering nu bij de Tros. Bij de Tros? Nee, Tros. Oh. Ja, het begint eigenlijk al een hele tijd geleden. Wanneer is het misgegaan dan? Ik heb gewoon wat fouten gemaakt in mijn leven en wat stomme dingen gedaan. Om te beginnen, net teleuren. Want daar zit nog een mevrouw met 121.000 euro schuld aan een lening en een huis. Hè, een hypotheek op de nek, ja. Ja, nou ja, die heeft goed, je ook mooi in de steek gelaten, begrijp ik. Nee, die hebben niet in de steek gelaten. Dus ja, goed, ik kon het gewoon niet meer opbrengen. U bent gewoon gevlucht en u heeft haar met de schulden laten zitten. Nou, ik ben niet gevlucht. U was niet meer te vinden voor de gerechtsdeurwaarder. Wat is het geheim van uw ondernemerschap eigenlijk? Ja, dus ondernemerschap is gewoon rottigheid uithalen. Ik begrijp dat ik mensen daarmee gedupeerd heb. En ja, dat is gewoon zo. Ja, dat kan niet anders van maken. Ik heb gewoon stomme fouten gemaakt. En ik dacht, met rottigheid. U bent er gewoon nog steeds mee bezig. Waarom bestelt u een breedbeeldtelevisie? Wat zegt u? Waarom bestelt u een breedbeeldtelevisie als u in de schuldsanering zit dan? Van 1300 euro? Nou ja, goed, die had ik besteld omdat ik hem nodig had. Maar dat geld had ik gewoon om het te kunnen betalen. Dus... Ja, maar dan moet u ook de taxichauffeur die u hier naartoe gereden heeft betalen. Taxi in uit Utrecht. Daar heeft u Hoensbroek, Zwaag, Hoensbroek, ja, 1100 euro. Landal Vakantiepark, 5000 euro. Horeca en groothandels voor tienduizenden euro's. Meubelleasen, telefoonabonnementen. Daar komen we nog op de gekste adressen van nu. Meubel, voor 8...
voor 18.000 euro spullen gewoon 18.000 euro telefoonabonnement, rekeningen nog binnen. U heeft een spoor van ellende. Ik heb administratie van u gevonden. 3 maanden tijd probeert u over 83.000 euro te bestellen. En dan hebben we het over laatste maanden van vorig jaar. Dus u kunt nu netten of u de schuldbewuste meneer bent en dat u het allemaal zwaar heeft. Maar u bent er gewoon op dit moment gewoon nog mee bezig. Nee, ik ben er op dit moment niet mee bezig. U bent er enorm mee bezig. Nee, echt niet. Want ik probeer gewoon echt. Ik heb alle instanties die ik moet aanschrijven daarvoor. Of die ik benaderd heb. Jongens, ik heb geen hulp nodig, want ik kijk het gewoon niet. Ik wil mijn leven beteren. Maar meneer Bekkers, zegt die naam u iets? Meneer Bekkers. Ja, dat is zo. Ja, ik snap dat u het inmiddels allemaal een beetje door elkaar had, maar meneer Bekkers is, zover ik begreep, is dat de administrator van Berkshire. Ja, klopt, ja. Ja. Het is wel verdacht veel uw stem. Dag, hallo, met Bekkers. Zegt u dat eens? Hallo, met meneer Bekkers. Goedemiddag, ik spreek met de heer Bekkers. Hallo, meneer Bekkers. Dus ik ben iemand van de administratie. Ja, dat moest ik zeggen. Ja, nee, inderdaad. Nee, u bent... ik snap waar u heen wilt. Het lijkt ergens nog alsof u er een beetje van geniet dat u dit toneelstuk ook weer zo plotseling uit de mouw schudt. Maar ik zie u zo veranderen van gedaante. Nee, want u zou er ook miljoenen in het buitenland hebben. Dat houdt u ook allemaal mensen voor. Daar zeg ik niet zo. Pardon? Daar zeg ik niet zo. Waarom niet? Daar zeg ik niet zo. Er staat een kaart voor me, meneer. Ik ben hier levensmoe. Als u het net pak aantrekt, wat u dan besteld heeft ergens, en u doet een lekker geurtje op en u doet uw haartjes netjes, er ziet er iets netjeser uit dan nu, dan gaat u heel trots op pad alsof u de gevierde ondernemer bent. En dan gaat u echt doelbewust op pad om ondernemers te duperen. Die verhalen hoor ik. En is dit weer een andere rol, een ander stemmetje, of hoe moet ik het zien? Nee. Hoeveel stemmetjes heeft u? En hoeveel typetjes? Nou, ik heb geen stemmetjes, ik heb geen typetjes. Waar het voor mij om gaat is ik weet ook een hoop mensen gedupeerd heb en een hoop schade aangericht heb. En ja. Hoeveel denkt u dat het is? Het aanzienlijk wat. Ik weet niet hoeveel het is. Maar praten over tonnen, praten over lopen richting de miljoen? Ja, met het huis erbij, ja. Met mijn eigen huis erbij wel, ja. Waarom doet u dat? En waar is dat geld gebleven? Waar is dat naartoe gegaan? Wat moeten wij tegen die ondernemers nu gaan vertellen? Wat wilt u tegen ze vertellen? Ik kan alleen maar zeggen, jongens, sorry. Ik weet dat ik rottigheid uitgehaald heb. En, goed kan maken op een of andere manier. Ja, sorry. Als ik het goed kan maken op een of andere manier, dan zal ik dat doen. Nogmaals mijn excuses. Dit is slecht ondernemerschap. Ik ben een slecht persoon. Wij gaan het in de gaten houden en succes daarmee. Nou, dit komt zeker op televisie. Ja. Dus ik hoop dat het dan in ieder geval wat lastiger wordt om dingen te bestellen. Ja, goed. Als ik iets bestel, dan doe ik het gewoon weer eerlijk normaal en meer zoals het hoort. Ja, dat zou dan voor het eerst zijn. Succes daarmee. John Kostons heeft na onze ontmoeting een rechtszaak aangespannen om de uitzending te voorkomen. Die zaak heeft hij dus verloren. Enkele openstaande rekeningen betwist Kostons, maar de meeste geeft hij toe. De broodjes in Almere zijn inmiddels betaald. Hij zegt betalingsregelingen te willen treffen met zijn schuldeisers. En we wensen hem daar heel veel succes mee, want dat wordt nog een hele kluif als er, naar eigen zeggen, bijna 1 miljoen openstaat.